Hallo beste kijkers van Limburgse Vuurwerkteam. Leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video van ons. Het is vandaag 1 april en we hebben Koetje in de maling genomen. Je weet wel, Ruben van Extreme Rides. We gaan hem een boete geven van 127 euro voor het afsteken van illegaal vuurwerk. En die boete die moet hij betalen op rekeningnummer 0104-2015. Ja, dat is natuurlijk gewoon 1 april. Dus we hopen dat hij dat snapt. En dat hij niet die boete gaat betalen. Want anders komt het natuurlijk te duur te staan. We hebben dit gewoon gedownload van internet. Dan kun je dan aan je eigen wensen aanpassen. Zie je, kun je invullen helemaal. Ja, Koetje heeft zelf ook een 1 april grapje uitgehaald met jullie. Die heeft, dat hebben we eigenlijk een beetje samen gemaakt. Dat op telegraaf.nl stond dat professioneel vuurwerk weer gelegaliseerd wordt. In België. Maar ja, dat is natuurlijk helemaal niet zo. Dat hebben we gewoon gefotoshopt. Ik zal dat filmpje eventjes laten zien. En jongens, hebben jullie de vorige week gemist? De Telegraaf meldt namelijk dat vanaf volgend jaar professioneel vuurwerk weer in België legaal wordt. Kijk eens wat een knoepert. Even kijken. Brussel, de Belgische Commissie betreft vuurwerk hebben besloten de regels van terug naar 2000 gaan. Dit komt namelijk omdat de EU de richtlijnen hebben afgeschaft. En zo gaat elk land weer terug naar de regels voordat de EU ermee ging bemoeien. En dat betekent dat dus gewoon in België weer alles te koop zou mogen zijn. Vet hè? We gaan ze even verder lezen in de Telegraaf. Eens een keer wat goed als ze melden. Professioneel vuurwerk weer legaal in België. Mooi dat ze mijn video trouwens erbij doen. Nou, het hele verhaal weer. Nou, GroenLinks is natuurlijk een bang, bla bla bla. Oh, boomknuffelen, boomketsen, oh. Nou, de vuurwerkbranche is natuurlijk ook niet blij mee. Bla bla, gevaarlijk. Enig, oh. Maar wij zijn natuurlijk hartstikke blij. Ja, het worden weer mooie tijden voor ons mensen. Lang leven het vuurwerk. Hoezee! Zo, dat was een filmpje dus. En we hebben zelf besloten om nog iets extra's te doen. Gewoon om hem ook eventjes in de maling te nemen. Dus daarom hebben we een boete uitgeschreven voor hem. Hebben we zijn brievenbus gedaan, een envelopje. Postzegeltje erop. We laten natuurlijk niet het adres zien van hem. Dat is natuurlijk strikt geheim. Maar eens kijken wat hij zegt over de WhatsApp. Eens kijken of hij erin trapt. Ben benieuwd. Ik heb hier een brief voor Koetje. Omdat het bijna 1 april is. Ruben, we gaan een grapje met je uithalen, jongen. 1 april, kikker in je bil, die er nooit meer uit wil. Zo, hij heeft gereageerd. We kregen dus een foto via de WhatsApp. Hij heeft zijn brief dus gevonden. Hoe vind je die? Zegt hij. 1 april. Ja, hij snapt hem al gelijk hoor. Hij trapt er helemaal niet in. Hij vindt het wel mooi gemaakt. 60 euro van je, ja dag. Krijg niks. Hij zegt ja, je was er gaan photoshoppen. Ja, dat zal wel van die telegraafgrap zijn. 127. Ja, 120 euro en 7 euro administratiekosten. Dat is nieuw. Of ja, nieuw. Toch al een tijdje. Tja, hij trapt er niet in mensen. Maar volgend jaar maar een betere grap verzinnen. Als jullie nog iets hebben voor volgend jaar, doe het maar in de comments. Dan gaan wij kijken of we het kunnen realiseren volgend jaar. Nog een fijne dag verder. 1 april en neem maar flink wat mensen in de maling.